Van harte welkom bij de opening van onze Cupra-garage hier in Sittard. De beleving van het merk, de expressie, de dynamiek, de vibe. Wij noemen dit ook geen showroom, dit is ons clubhuis. Cupra doet het net even iets anders. We zijn een rebelsmerk en daar zijn we eigenlijk ontzettend trots op. Het is een merk die echt voor de bestuurder is, voor de berijder. Je zult het ook altijd zien in onze auto's. Alles gaat om de beleving, om de berijder. Gaan we deze avond met een spectaculaire act officieel openen. You